Goedemiddag meneer, de operatie is klaar. Het is allemaal goed gegaan. U bent op dit moment op de intensive care. Ja, even met een lampje in uw ogen schijnen. Ja, is prima hoor. Ik ga even de telefoon aannemen. We nemen even wat bloed bij u af. Ik ga even wat slijm uit uw mond zuigen, meneer. Ik zie dat u daar veel last van heeft. Ik haal het even uit uw mond weg. Het is klaar hoor, het is allemaal weggehaald.